Wandelen met jou over padden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Een nieuwe uitdaging. De Zuid-Limburg Trail. Vandaag etappe 1 van Sittard naar Brunssum. Het is een nieuwe trail, dus ik laat me verrassen wat ik allemaal tegenkom. Ik zou zeggen, wandel ik niet meer mee.